Wat is er mis met alles? Of nou ja, heel veel dan. Wat is er mis met alles? Of nou ja, heel veel dan. Tegenwoordig hebben we van heel veel dingen bijna alles. Ik zal voorbeelden geven. Neem Spotify. Kun je daar alle muziek ooit vinden? Zeker niet. Maar wel ontzettend veel. Ik zou zeggen bijna alles. En dat is natuurlijk fantastisch. Begrijp me niet verkeerd. Liefde voor Spotify. Maar kijk, vroeger, als er een nieuw album uitkwam van een band die je leuk vond, dan ging je daar geld voor sparen. Die cd nam je mee naar huis en daar ging je hem luisteren. Daar kwam je erachter dat je één nummer echt te gek vindt. Een ander nummer vind je wel aardig. En de rest van de nummers, tja, ik weet het nog niet helemaal. Maar goed, je hebt wel die cd gekocht voor net zoveel geld als waar je tegenwoordig een maand Spotify Premium voor hebt. Dus luister je die cd toch nog maar een paar keer. En op een gegeven moment ga je sommige nummers die je niet vanaf het begin wist te grijpen, toch waarderen. Misschien is het omdat je beter naar de tekst luistert of omdat je ze gewoon wat vaker hebt gehoord. Bij Spotify is dat niet hetzelfde. Als een nummer je niet binnen 15 seconden weet te boeien, hatseflas, volgende. Er staan 10.000 nummers op die dat wel kunnen. Waarom zou je nog tijd en energie steken in muziek die je niet vanaf de eerste seconde weet te raken? Doordat we muziek op een andere manier aanschaffen, doordat we er minder moeite voor hoeven te doen, verandert dus ook de waardebeleving. En het verandert ook de muziek inhoudelijk. Ik zal jullie bekennen dat ik graag naar progressieve rock luister. Dat zijn vaak lange, verhalende nummers met een lange opbouw. Dat is dus absoluut niet Gen Z of Gen Alpha friendly. Totaal niet TikTok. Je moet tegenwoordig, bam, direct naar de climax. En dat is niet alleen met muziek zo. Neem streamingdiensten. Als je er 2 of 3 hebt, dan kan je toch bijna alles kijken. Vroeger, als er een film op tv was en je kwam er na een kwartiertje achter dat het niet zo'n hele beste film was, wat deed je dan? De films die op andere zenders werden uitgezonden, ja, die waren ook al een kwartier bezig. Dus daar kwam je ook niet meer echt lekker in. Dus keek je die flutfilm die je begonnen was toch maar verder uit. Misschien bleek die uiteindelijk toch wel aardig te zijn en was alleen het begin stom. Tegenwoordig met Netflix, als een film of serie niet binnen 5 minuten weet te boeien, zet je toch gewoon lekker wat anders op. Honderden alternatieven. En zo gaat het met steeds meer dingen. Gaming, daten. Vroeger kwam je iemand tegen in de disco en dacht je, zou kunnen. Laten we een praatje maken en kijken hoe het loopt. Je had het misschien niet gelijk door, maar dat blijkt uiteindelijk de liefde van je leven te zijn. Tegenwoordig op je telefoon denk je bij, zou kunnen. Toch gewoon, nog even verder kijken dan. 1 swipe en je ziet de volgende. Geen bruine ogen, swipe. Terwijl er zoveel meer schuil kan gaan achter een eerste indruk. Of het dan gaat om muziek, films, series, games of mensen. Dus terwijl het fantastisch is dat we bij zoveel dingen zonder al te veel moeite kunnen kiezen uit alles, of nou ja, heel veel dan, gaat er ook iets verloren. Het maakt ons ongeduldig, impulsief en verwend. We verliezen onze waardering voor misschien, wellicht, net niet of bij nader inzien. We zijn zo rijk dat sommige prachtige dingen hun waarde lijken te verliezen. Nou ja, en dat is er dus mis met alles. Of nou ja, heel veel dan.